Bij de brand explodeerden de zonnepanelen op het dak en troch de reekplom kwamen de resten daarvan in de wierde om Jouwingdel. Nevens het bedrijf lijnen er 1664 zonnepanelen op het dak. Bij de brand gingen grutte loods, een winkel en een wenhoes compleet verlen. De metaaldeeltjes binnen onder oren op het ongrenzende stuk laan kwam. Dat ging grutte gevolgen af voor de boer daar. Zie, dat lijkt hier al. Zie, hier lijkt het glas al ondergroen. Je kent er net. Het zou hartstikke gek voor zijn om te zeggen van ik moet die hele 20 hectare omploegen om het kwijt te worden. Ik weet net wat de oplossing is. Maar ik weet wel dat dit levensgevaarlijk is. Die stukjes zonnepaneel, die bevatten giftige stoffen. Nevens het Instituut Fysieke Veiligheid zit er lead, arsen en selenium in. De boeren van waar dus dit loon is, die zijn zelf verantwoordelijk voor het opruimen en het schimmaatje van het loon. Dat doet al eerst blikken uit antwoord op kamervragen in 2009. De redenering is vrij simpel. Een boer is verantwoordelijk voor het product dat ze aanleveren. Bij de gemeente Tietjersterdiel binnen 20 meldingen binnenkwamen van deeltjes van zonnepanelen die het in de omjouwing Del kwamen binnen. Wij snappen dat er dat er zwaar is voor de besten. En scherp materiaal in het landschap, daar moeten we een goed antwoord met elkaar op verzinnen. Dat hebben we nog net. Nou ja, deze stukjes glas die worden in de wierde omkreten voen. We krijgen zelfs meldings uit oud water en dat is hier hemelsbreed over kilometer waai. Duidelijk is dus dat het opruimen van al die lietse stukjes nog wel eens heel lang doorgaan kan. De landbouworganisatie LTO die maakt hem dan ik grote zorgen. Op korte termijn, omdat het gas die allereerste snee eens haast wel voortsmieten worden kan. Dat kun je net broeken. En op langere termijn, want ja, de vraag is ben die zonnepanelen op de dakken van de plaatsen nog wel te verzekeren? Van nou is boer Seinstra onder het uitzieken wat er met zijn 20 bunder land dwaan maat. Het zit er prachtig bij, het ken het Meijer. Maar ja, wat mag je doen? Want in wezen, het is gewoon hartstikke link om dat te voorgaan. Wij hadden kei net meer in het land, dus wij wijzen net, maar we hadden ze wel in de kuil. Nou ja, dit kreeg je al hier in de kuil. Ja, dat liep me net goed af van de kei. Dus het zal op een of andere manier zelf eraan maken. En volgens mij is de enige wij dat het meer en dagelijk opzoeken wordt voor het verdwijnen. En wat dat willen we met al die mijnen van de verliezers, het is hopeloos. Hè? Het is een van de grootste branden met zonnepanelen in het land. In augustus vorig jaar konden boeren in Rutten, kreeg door de Friese grens in Flevoland net rispje naar een brand met zonnepanelen. Hoe het opruimen van de deeltjes georganiseerd worden moet, is voor eerst net te sissen, omdat er nog geen officieel beleid voor is.